mij eens, het is gewoon het volgende blokje lezen. Nou, ik wil nog iets. Wacht. Nee, commissaris, wij gaan verder met het dossier. Er waren 2 sponsors. Oké, zeg maar Van Deun. Mobistar. De eerste was Aarklosh. Aarklosh? Klosh, ja. En wat was er mis met Art Klosch? Het nummer dat hij draaide was van Mobistar zelf. Aha! Wie had het juist? Voilà. Inderdaad, commissaris Witsen, u hebt een heel intelligente mens. Sponsor, hè? Ja, dat weten we al. Oké, de volgende was Pater Fax. Wat was er mis met Pater Fax? Niets mis, maar ik wou ermee zeggen, hij was een beetje oneerlijk. Waarover? Pater Fax had een trouwring aan. Hola, en dat kan natuurlijk niet. Wie had het juist? Weer juist. Dan hadden we de assistenten. Paters mogen wel een madame hebben, maar geen trouwring. Dan hebben we nog de zelfverklaarde